laufen. Aber meine Damen und Herren, wenden wir uns wieder den schönen Dingen des Lebens zu. Gehen wir zum Grand Prix Eurovision. Doch, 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 doch. Mein Gott, jetzt stellen Sie sich mal bitte hier nicht so an. Also, es ist wieder ein letzter Platz aus dem Jahr 1976. Damals belegten die Niederlande den letzten Platz. Und die 56-jährige Willeke Albertijn sang damals die Durchhaltehymne Waar is de zon? Wo ist die Sonne? Und man kann abschließend sagen, das war nicht ihr Tag. Ja, ich meine gut, die hat verloren, nicht? Hat sich da mit einer verschleppten Bronchitis auf die Bühne gequält. Die Scheidung war auch noch nicht durch. Und wenn Sie mich fragen, die hat sie auch hinter der Bühne eingezwitschert. Also es war alles nicht so, wie es hätte sein sollen. Und nun sagen sie also vor Milliarden von Menschen diese Durchhaltehymne. Und man kann eigentlich sagen, dass sie am Anfang des Liedes schon am Ende war, meine Damen und Herren, die Niederlande, the Netherlands. Die Paybar. Waar ben jij gebleven? Waar ging jij naartoe? Ik heb nog geschreven, maar nu ben ik zo moe. Ik had me begraven, ik was alles kwijt. Mijn veilige haven, mijn vrede, mijn strijd. Waar is de zon die mij zou verwarmen? Waar zijn jouw armen en waar is... Sonst höre ich nichts. Waar is de zon die mij zou verwarmen en de kou doet verdwijnen? Ik zoek jouw gezicht. Würden Sie mich vielleicht dabei angucken, wenn ich Sie ansehe? De pijn is verdwenen, maar de stilte die blijft. Ik wacht op een teken. De stilte verdrijft. Ik wacht op een teken, een stem of een woord die dit zou doorbreken als jij me maar hoort. Waar is de zon die mij zou verwarmen? Waar zijn je armen en waar is de bron? Waar is het licht dat nu weer zou schijnen als de kou doet verdwijnen? Ik zoek jouw gezicht, maar plotseling ben jij daar. Ik zag je nog staan, je ging naast me lopen, je liep tegen me aan. Ik voelde weer lekker, je ging met me naar huis. Mijn hart ging weer open, ik voelde weer thuis. De zon die mij zou verwarmen. Juist daar. Ik moet zo huilen. Ik ga het verdwijnen. Ik zoek jouw gezicht. Wir machen eine kleine Pause, eine klitzekleine Pause. Trinke eben noch meine Flasche Wodka aus, dann geht es weiter.